staan in de tentoonstelling Romeinse villa's in Limburg. Het resultaat van het onderzoeksproject Een Romeinse idylle. Dat was een samenwerking tussen het Rijksmuseum van Oudheden, het Limburgs Museum, het Romeins Museum en de Rijksdienst voor het Cultureel Erfgoed. Samen hebben we de afgelopen jaren de objecten en de opgravingstekeningen van oude opgravingen onderzocht om een nieuw verhaal over de Romeinse villa's in Limburg te vertellen. Sommige van die opgravingen zijn al heel lang geleden uitgevoerd, vanaf eind 1800. Het uitwerken van die oude opgravingstekeningen bracht best wat uitdagingen met zich mee. Doordat er vaak meerdere keren bij een villa werd opgegraven, kwamen de tekeningen van het hoofdgebouw niet altijd helemaal overeen. Door de oude tekeningen te combineren met moderne technieken, zoals satellietfotografie en geofysische onderzoeksmethoden, is het ons uiteindelijk gelukt om één duidelijke plattegrond te genereren van alle onderzochte villa's. We kunnen hierdoor nu ook de grootte van de verschillende hoofdgebouwen onderling met elkaar vergelijken. Het is nog steeds niet helemaal duidelijk hoe die villagebouwen er nou precies hebben uitgezien. Wanneer archeologen een villa opgraven, vinden ze onder de grond alleen de funderingsresten terug, maar de opgetrokken muren die zijn verdwenen. We kennen uit Limburg ook maar één Romeinse afbeelding van een villagebouw en die is afgebeeld in de sarcofaag van Simpelveld. Hoe lastig het dan is om een reconstructie te maken, dat laten twee maquettes zien van de villa van Plasmolen. In een oude maquette uit de jaren 60 zijn bepaalde ruimtes geïnterpreteerd als binnentuin, maar in deze maquette uit de jaren 2000 zijn die ruimtes geïnterpreteerd als kamers, omdat we tegenwoordig weten dat dat de dakconstructie minder ingewikkeld maakt. Tegenwoordig zijn de meeste reconstructies digitaal en vanuit het onderzoeksproject hebben we Submedia gevraagd een aantal moderne reconstructies te maken. Met de computer zijn bijvoorbeeld logische looproutes in de ruimtes gesimuleerd, maar ook bijvoorbeeld de manier waarop het regenwater afwatert op het dak. Ook hebben zij het stukwerk verouderd, waardoor het allemaal zo realistisch mogelijk lijkt. Maar ondanks dat alles is gebaseerd op echte archeologische vondsten en tekeningen, is het nog steeds zo dat veel is gebaseerd op aannames.